Het gaat om een turnmatte dat lucht inblaast wordt. Een flinke verbetering voor de turnsport, vindt turncoach Tjalling van den Berg. Omdat het een mooi toestel is, spectaculair is, onmiddellijk resultaat is. Ben je die komen van de tribune al een maatje binnen een minuut een salto. Dat hebben we dit weekend bij het Siedijk ten Heuvel zien. Het is goedkoper dan de houten baan en het is veiliger. Dus het is eigenlijk een geweldige vondst. De goedkoopste matte kost het €1.000, de duurste professionele matte €10.000. En daarmee is deze bijzondere uitvinding zowel te broeken in de gymles als in de topsport. Luchtkissenfabrikant Siedijk van Grauw had jaren dwaande west om een vlakke turnmatte te ontwikkelen met lucht erin. Dit materiaal, het bovendoek en het onderdoek, dat is met elkaar verbonden. Er zitten 100.000 treetjes tussen die het boven- en het ondervlak bij elkaar houden. Nou, dat is uiteindelijk de belangrijkste innovatieslag geweest. Dat in combinatie met het feit dat wij dat luchtdicht volume kennen, dat het dit resultaat opleveren. De oormat het bijna het omgekeerde. Die is net veilig, die is spiekerhut. Heb je een enkele demping. Succes wat we erop helemaal durven, nou misschien wel jaren voordat mensen daar iets fatsoenlijk maar kennen. Is het een betere mat? Ja, om gewoon leuke kunstjes op te doen wel, maar om echt op te trainen, nee, dat niet. Wij zijn andere matten gewend, dus dat is dan, ja, daar wen je dan aan. Dus het is wat moeilijker om dan naar het andere te gaan wisselen. Dat zijn bij wedstrijdsporters, zeg maar, hun kwalificatie weer op de vlierdraai werd wij nou op steen. Dus de training is voor hun leuk, maar ter vervanging van een wedstrijd, het zou heel dom zijn als ze daar een oor antwoord op doen. Maar het zal nevens de turncoach net lang met worden voordat deze matte een soort broekt wordt in de turnbraad. Voor wedstrijden voor lange matspringen wordt het straks airspringen. Dat gegarandeerd binnen 4-6 jaar is dat Safir. De lange mat is al museum. Die kan richting Staphorst opslaan worden.